Zondagochtend 1 oktober 2023. En we gaan de Solomon-eilanden weer verlaten. Op naar Indonesië. Hopelijk onderweg een stop bij de Ninico-eilanden. Een groep met kleine eilandjes in een atol. Dat eigenlijk bij Papua Nieuw-Guinea hoort. De voorspelling is niet zoveel wind. Dus het zou wel 3 weken kunnen duren om de 900 mijl af te leggen. Maar we hopen dat het iets sneller gaat doen. Het is in ieder geval mooi weer. We zijn net uit de luwte van het eiland weggekomen en het is ontzettend mooi weer. Echt heerlijk. Dikke onweersbui daar, het blijft die mooi bij het land plakken, maar hier verder gewoon mooie tradewindwolkjes. Halve wind, alles erop. Oh, wat lekker zeg. Heerlijk, heerlijk. De windvaanhoes doet het goed. Het is weer einde van de dag. Een hele mooie dag geweest. Echt niet durven hopen. Bijna niks hoeven doen. We worden heerlijk vooruit geduwd door het windje en de stroom. En we hebben nog geen enkele bui gehad. Natuurlijk niet te hard zeggen. De voorspelling zou dat ook niet zo blijven, maar wat we maar binnen hebben, hebben we maar binnen. Waanzinnig mooi en het is straks ook nog net niet meer volle maan, maar er is ook veel licht vannacht. Echt heerlijk. Als je aan de Pacific denkt, hoe je hoopt dat het daar is als je op de Pacific zeilt, nou voor mij is het dan dit. Echt te gek. Super lekker. Kijk! Nou, we hadden net een dikke onweersbui. En nu is alle wind uit. Klein beetje wind dat er af en toe is. Komt er echt van allemaal verschillende kanten. Alle zeilen er maar afgehaald. Het is toch alleen maar te meppen. Windvaan standby. Dus, nou, kijken wat er gebeurt. De zon gaat onder. Nog steeds geen wind. De stemming er nog een beetje in. Dan zo maar een afleveringetje Shameless kijken. Het schiet hier toch niet echt op. Gelukkig hebben we stroom mee. Dus we drijven in ieder geval een beetje de goede kant op. De buien zijn iets minder donker geworden. Ja, het lijkt ook echt een beetje op te klaren nu. Wie weet. Over een paar uurtjes weer wat wind. We houden goede hoop.
Goedemorgen. Nou, we hebben net de fokker weer op. Er is weer een heel klein beetje wind gekomen. Eigenlijk de hele nacht een beetje liggen slingeren op een heel klein grootzeiltje. Dikke onweersbuien. Maar niet veel wind erin. Alleen af en toe heel eventjes kort en dan weer gewoon alleen maar regen, onweer. Maar nu is gelukkig weer een klein beetje wind. Dus we doen 2 knoopjes of zo. Aardig de goede kant op. Maar we hebben nog meer dan 700 mijl te gaan. Dus als het zo blijft, dan is dat nog een heel eind varen. Zo, het weer is lekker opgeklaard. Er is ook een beetje wind gekomen, dus we gaan alweer 4-5 knoopjes nu door de stroom mee hebben. En vooral alle buien zijn weg. Dus tot vanochtend 5:30 tussen de onweersbuien ingezeten. Het waren geen kleintjes. Ja, het is niet echt opgeschoten. De boot is wel mooi afgespoeld. Nou, nu kijken hoe lang we weer een mooi weertje hebben. Maar even genieten van deze prachtige ochtend. Sinds een half uurtje is de wind wat zuidelijker geworden. Een beetje toegenomen. Dus we hebben maar halve wind nu. Dus de dynamite begint langzaam op stoom te komen. Dan gaan we weer met 5 knopen de goede kant op. En het is nog steeds een prachtige zee met hele mooie wind. Een mooie ochtend, hè? Ja, zeker. En het verse brood zit in de oven. Over een uurtje dan hebben we vers brood voor een brood. Er is heel weinig wind. Een beetje wind dat er is, komt ook nog als we daar vandaan waar we ongeveer heen willen. Maar als je goed kijkt, zie je daar een donker randje. Even weer een klein beetje meer wind. En een beetje gang maken. En we gaan weer. Het zuchtje wind is aangekomen. We zijn nu al hoog aan de wind. Maar we kunnen precies koers varen. Even chillen moet ik. Je bent ook vet aan het zeilen al de hele ochtend. Nou, we hebben de grote Genua er maar afgehaald. Gokje er weer op. Nu in de bui. Eerst een paar druppels. Nou, nog geen half uurtje later. Varen op flappie, 2 keer gereefd grootzeil. Golven van voren, zwel van achteren. We varen ook niet meer de goede kant op. De wind komt precies daar vandaan waar we heen willen. Dus nou, even kijken hoe lang dit gaat duren. Druk dagje vandaag. Zo, we hebben net de kluiver gehesen. Oh. Ik ben helemaal stuk. We zijn allebei hartstikke moe. We hadden echt... Het hield gewoon niet meer op. De hele nacht zeilen, wissen. Dan was er geen wind, maar wel dikke golven. Werden we door elkaar gegooid. En dan was er ineens een hele harde wind. En moesten allemaal reven erin en zeilen weer wisselen. En... Nou ja, hopelijk kan ik zo in ieder geval nog even een uurtje slaap pakken. Dat zou echt heel lekker zijn. Ik
kan echt aan bijna niks anders denken. Mijn lijf zegt alleen maar slaap, slaap, slaap. Maar goed, we hebben net de kluiven erop. Dus het 4e zeil van afgelopen 12 uur, denk ik. En we hebben wind tegen. Dus we zijn aan het kreuzen. Er staan dikke golven. Maar wel mooi lang, dus op zich gaat het hartstikke goed. 100% anders dan de voorspelling in ieder geval. Dus het is nooit saai. Nooit saai. Nou, we zeilen inmiddels al 1,5 dag aan de wind. Het kruisen af en toe zelfs. Maar de wind is nu meer naar het zuiden gedraaid en we kunnen het nu weer redelijk bezeilen. Het is eigenlijk heel erg mooi. We hebben alles vol tuig. Mooie 4 tot 5. 5 tot 6 knopen. De zee wordt ook wat rustiger. Dus ja, we gaan hartstikke goed. Nou, het was een interessant dagje vandaag. Eerst hadden we geen wind. Toen dachten we, gaan we even een klein stukje motoren. Misschien als we achter het eiland hier wegkomen, dat we weer een mooie wind krijgen. Nou, toen leek of we een beetje wind kregen. En wel kruisen, maar goed, we rustig een beetje aan de wind zeilen. Toen kwam er een hele dikke wolkenlijn achter ons. En wat gebeurde er toen ook weer? Nou, oh ja, toen dachten we willen toch... Ja, toen gingen we avondeten en dachten we willen eigenlijk wel wegblijven bij die enge wolkenrand. Dat zag er zo dreigend uit. We hebben toch nog even de motor er weer bij aangedaan. Die hoopte net voor langs te piepen, maar er was geen ontsnappen aan, dus dat ding kwam over. Nou, we hadden de zeilen eraf gehaald. Nou, toen leek het toch wel mee te vallen. Toen we eerst een flappie gaan varen. Toen 3 reven in het grootste gelegd. En nu is de voorkant over. Achter ons heel veel regen. En nou, dus op dit moment helemaal niet zoveel wind. Maar ja, het is ook net donker aan het worden. En er zitten allemaal eilandjes naast ons. Dus we gaan nu met 3,5 knoop de goede kant op. Dus nou, in ieder geval de goede kant op. En misschien wel harder de goede kant op dan de afgelopen dagen. Want daarvoor was het de hele tijd kruisen. En toen ging de wind uit. En toen was de stroming ook nog tegengedraaid. Dus we spoelden naar het noordoosten en we willen naar het westen. Dus eens kijken wat de nacht brengt. Met een beetje geluk blijft in ieder geval die zuidelijke wind. Misschien zelfs een beetje zuidoostenwind. Als we geluk hebben voorlopig staan. Dus we gaan het zien. Een nieuwe dag, een nieuwe bui. Nu lijkt het heel mooi weer. Maar... Je ziet bij Sannebast. Ik ben nu al 3 kwartier in 1 bui. En
En, af en toe regent het wat minder, dan weer wat meer. De wind gaat aan en uit. Er lijkt weer eens geen eind aan te komen. Nog steeds dezelfde buienpartij. We snappen het ook niet meer welke kant het allemaal op draait nu. Maar we hebben ook bezoek gekregen. Hier is een TNG Fisherman aan. Nog langs, niet voor me uitgeweken. Binnen zijn we aan het koken, want nu we toch moesten afvallen, we waren net zo aan het hakken tegen de wind in. Ik moest nog een paar dingetjes afmaken voor het eten. Nu meteen maar van het moment gebruik gemaakt, nu we toch wat lager varen. Ik ga even wat parelcouscousjes te koken. Hier de pompoen heb ik vanmiddag al gebakken. Straks de seitan nog bakken. Dus hopelijk een beetje, nou misschien red ik het net niet, maar verliezen we geen tijd en kunnen we toch lekker eten. Goedemorgen. Het was een lange nacht met een hoop geslinger en geflapper en geklapper. Maar het tij is gekeerd. We hebben prachtige wind en we gaan keihard de goede kant op. Net een klein knikje in de schoot. Kijk zo maar. Oostenwind lijkt eindelijk gekomen. En het is echt super lekker weer geworden ook. Blauw met witte schapenwolkjes. En de vogel die volgt ons nog steeds. We hadden een heerlijke nacht. Heel rustig. We zaten een beetje in de luwte van een eiland. Het heet Manus-eiland. We konden het bijna niet eens zien. 30 mijl of zo bij ons vandaan. Maar daardoor was de zee en de wind wel heerlijk rustig. Ik heb heel lekker geslapen. En we komen nu langzaam weer een beetje achter dat eiland vandaan. Dus ik heb net weer een rifje in het grootzeil gelegd. En Marijn is nu eindelijk naar bed. Die heeft me heel lekker lang laten slapen vannacht. En als alles goed gaat, komen we morgen ergens aan op de Ninigo-eilanden. Mooie avond.
Ninigo Island in zicht. Hier een stuurboord, je ziet ook 2 stukken land. Maar daar omheen loopt gewoon een heel rif. Dus het is echt weer een atol, lang geleden. Dus we zijn nu op zoek naar de pas. Hey Ros, goedemorgen. Goedemorgen. Het was een pittig nachtje. Het is zo ontzettend mooi weer. Echt dikke sterrenhemel. Lang geleden dat we echt zoveel sterren konden zien. Het was ook 's ochtends vroeg een heel klein maantje. Voor de rest was dat het. Dus nou zou je zeggen, nou dat is toch juist lekker. Dat is het ook. Maar het was zo rustig. En we zijn allebei best wel moe van al 10 dagen op zee. Dat we echt het zo zwaar hadden om wakker te blijven. Dus ik had echt gewoon maar muziekjes te luisteren of een podcast. En heet thuis een beetje zo. Ja, je kan hier natuurlijk ook niet in slaap vallen. Want er zijn zoveel kleine eilandjes hier bij elkaar. Dat, nou, je wil natuurlijk niet op het rif varen. Maar nou, het was een mooie oversteek, vond ik. Heel afwisselend. Veel buitjes, maar ook veel heel mooi zeilweer. En een hoop zeilwisselingen gehad. Al met al toch echt mooie oversteek. En ook weer anders dan alles wat we tot nu toe gehad hebben. Dus dat is altijd leuk. Nou, benieuwd hoe het wordt. Ninigo Eiland.